Sinterklaas is weer in het land. En traditiegetrouw is hij op zondag in Venray. Na de landelijke intocht die weer gepaard ging met de nodige uitdagingen. Problemen zijn er om op te lossen. Hè? Dus daar heb ik de Pieten voor. En soms moet ik ook zelf iets oplossen. Maar dit keer hadden we natuurlijk zeehond Maurice. Hè? En die heeft ons fantastisch naar Texel geloodst. Dus ja, weet je, nogmaals, problemen zijn er om op te lossen. En dat komt helemaal goed. Hebben jullie zin zo meteen in de intocht in Venray? Zijn jullie gespannen of valt dat mee? Nee, dit is gewoon, in principe is het Sinterklaas werk. Hè? Dus je kunt het zien als dit is mijn werk. Nou ja, daar ben ik niet gespannen voor. Hè? Maar het is wel gewoon altijd heel leuk om hier te zijn. Het is altijd even inkomen, hè? Want je komt vanuit de boot. Hè? Na een paar weken op de boot kom je aan land. Nou, dit keer moest ik toen weer met de boot. Ik moest eigenlijk 2 keer met de boot. Hè? Van Texel moest ik ook weer naar het vasteland. Maar nou goed, de zeebenen zijn er bijna uit. En dan, het vasteland komt ook goed die komende weken. En dan gaan we er iets heel moois van maken met z'n allen. De kindjes in Nederland, maar zeker ook de kinderen in Venray. Wat ik probeer te zeggen. Waarom zijn jullie vandaag hier gekomen? Voor de pepernoten alleen. Wie heeft jou zo mooi gemaakt? Mama. En wat staat er nou op je hoofd? Piet. Ik heb al een mooie kleur geplaatst. Heb je al een kleurplaat klaar? En wat ga je in de schoenen doen voor Sinterklaas? We hebben ook al wortels. Ik had al een tekening gemaakt, maar ik ga ook nog allemaal maken voor Sinterklaas. En had je ook al de schoen gezet vandaag? Zat er al iets in? Ja. Wat had je in je schoen? Lego. Ik had koekjes en sloffen. Groot cadeau. En wat zat er in dat grote cadeau? Elsa spullen. Weerwolven spelletje. Tekening. Om te kleuren en glitterstickers. En hadden jullie toevallig ook al puzzelstukjes in je schoen gekregen? Ja. Ja, de puzzelstukjes maakten een spoor van het grote clipboek van Sinterklaas. Ik niet. Maar die zaten niet bij iedereen erin, hè? Bij jou dus wel? Ja. Wat is het programma voor de komende weken in Venray? Wanneer kunnen we kinderen u tegenkomen hier? De Pieten zijn volgens mij 22 en 29 november nog in het dorp. Ergens rond 1:30 tot nog een uur of 3:30 zoiets. Of wat hebben jullie in de agenda staan? Ja. En dan, goed, ik probeer vandaag heel veel kinderen te spreken. Maar dat gaat niet altijd lukken natuurlijk. Hè. Dat zijn er heel veel. En ik kan niet bij elk kindje stilstaan. Maar daarom ben ik ook nog 30 november terug tijdens de Koopzondag. Dat doen we al jaren traditioneel met muziek, met dans, met zang, met een speurtocht. Er zijn allerlei spellen te doen in het dorp. Dus ik kom nog zeker een keer terug. En er is echt van alles te doen. En het Gilde in Venray heeft van allerlei dingen georganiseerd. Zoals ieder jaar trouwens. Hè. Want ik kom hier al 137 jaar. Hè. Dus wat dat betreft is het hier als een geoliede machine. Jawel, dat wordt heel mooi dit seizoen. Ja, zeker. Ik zit op de